Ron, goedenavond. Hey, goedenavond. Zet me neer. Ja. Dankjewel. Hi. Leon. Frank. Hi, Leon. Sander. Je hebt een minuut en die gaat nu in. Ruim 100 miljoen kinderen kunnen wereldwijd niet naar school. Edecon gaat ervoor zorgen dat dit in de toekomst wel gaat gebeuren. Hoe gaan wij dat doen? Wij hebben een speciaal concept. Een zeecontainer. Dat is niet zomaar een zeecontainer. Nee, dit is een zeecontainer die door simpel gebruik te maken van zijn bestaande constructie multifunctioneel toegepast kan worden in hulpgebieden. Dit biedt mogelijkheden voor hulporganisaties, NGO's en de kinderen zelf. Wij hebben startkapitaal nodig om een pilotproject op te starten in Kenia, zodat wij dit concept kunnen bewijzen. In de toekomst kunnen al deze 100 miljoen kinderen door Edecon weer veilig naar school. Dankjewel. Ik ben heel benieuwd wat onze jury allemaal van vragen heeft. Harry, ik zie je zo. Is het... Ja, ik vraag me af, kun je iets meer achtergrond geven hoe je hier toe gekomen bent? Het punt is dat wat er momenteel heen gezonden wordt, zijn tenten. Die tenten hebben een maximaal levensduur van een jaar. Door de omstandigheden daar lokaal. En hulporganisaties zijn op zoek naar vervangende producten die een betere levensduur kunnen bieden, die interessant zijn voor hun, die, waarmee zij vooruit willen kunnen. We willen in ieder geval beginnen met een klein project, bijvoorbeeld een vluchtelingenkamp. En het is ook niet direct de bedoeling om naar een rampgebied te gaan na een ramp. Want er zijn, de infrastructuur is nog niet helemaal goed. Het gaat juist om die periode daarna, dat opgebouwd kan worden. Ja. Dus zoals een kamp in Kenia, in de Baab. Dus is al 20 jaar staat daar een kamp, maar nog steeds zijn er schooltenten. Dat kan veel beter. Maar hebben jullie een idee, hebben jullie marktonderzoek gedaan wat voor zo'n zeg maar semi-permanente behuizing de kosten mogen zijn? Ja, dat hebben we gedaan. De huidige schooltenten die erheen gaan, die zitten op een kostprijs van ongeveer €5.000. En die gaan ieder jaar worden die daar dus opnieuw naartoe gezonden. Ja. Wij kunnen dit product leveren rond de €15.000. En na termijn hopen we gaan we ervan uit dat dat nog naar beneden kan. Met een levensduur van ruim 10 jaar heb je dus een return of investment van 3 jaar. En ja, de rest is dus winst. Maar wat is de reden dat dat nu niet gedaan wordt? Want de belangen in ontwikkelingshulp die zijn enorm. Hè? Ja. De concurrentie is moordend. Na een ramp is er één groot probleem en dat is een gebrek aan regelingen van kadasters. Dus vandaar dat alles wat gebouwd is en zal worden niet permanent mag zijn. Omdat de rechtmatige eigenaar na verloop van tijd zijn land weer terug kan claimen. En dat gebeurt op een minder subtiele wijze dan wij vaak gewend zijn. Dus vandaar dat het semi-permanent wel echt een hoge prioriteit heeft. En de meeste oplossingen die er momenteel bestaan, zijn er eigenlijk nog niet echt op gericht. Die zijn pas gericht om daarna pas weer het land de wederopbouw aan te bieden. Maar wie financiert jullie voorraad dan, als je dat snel kan plaatsen? Want dat betekent dat je dus altijd voorraad hebt staan. Ja, dat is een goede vraag. Daar moeten we samenwerking mee met grote organisaties. En die biedt ons wel de mogelijkheden om dat opslag te regelen. Dank jullie wel, heren. Oké. Yes, dank u wel. Onze jury gaat zich beraden. Oké. Heren, tevreden? Ja, het ging redelijk goed. Dus, geen haperingen. Een verhaal kunnen vertellen. Goede vraag kregen we. Maar daar hebben we al antwoord op kunnen geven. Dus ik ben zeer tevreden. De jury was wel kritisch, hè? Ze waren kritisch, maar ze hadden een paar goede vragen. Ik denk dat wij een goed antwoord hebben kunnen geven. Geld verdienen of de wereld verbeteren? De wereld verbeteren, ja. Zeker weten. Ik heb hier een beetje een moreel dilemma. Die hebben een goede return on investment. In tijden van een ramp of in ieder geval tegenspoed, Kenia, noem maar op. Volgens mij moeten ze een enorm kapitaal hebben om daar voldoende neer te zetten. Dus er zullen altijd veel kapitaalkrachtigere partijen zijn die met minder marge dit verhaal zullen gaan realiseren. Dus ik vraag me af of dit levensvatbaar plan is. Het zijn denk ik twee plannen. Het is aan de ene kant het plan om een heel nieuw product te ontwikkelen. Dat hebben ze ook nog nooit gedaan. En aan de andere kant om dan ook nog eens een keer met dat nieuwe product een hele nieuwe markt te gaan betreden. Ze weten feitelijk niet eens of er vraag in de markt is naar het product. En toch heb ik er heel veel sympathie voor. Ik vind het wel, ik zeg, relevant, hebben daar gewerkt. Het is niet makkelijk, het is een hele moeilijke markt. Maar toch dat deze jongens eigenlijk zich gedreven voelen om dat te gaan doen, dat geeft me wel heel veel positief gevoel.